Heer komt naar jou toe. Jawel, maar de jinnigste echte Heer Caravan. Roenom in de provincie doekt de caravan op zoek naar bijzondere mensen en mooie verhalen. Hallo, hallo, hallo. Hier is het mannetje van de radio. Wat brengt je me hier op een krasman? Ja, zelf erin. Oh, de bent coureur. Ja. Of vandaar een coureurs outfit. Ja. En hoe ging het? Slecht. Oh. Stond bij de staatshal, begint te rijden, motor aan de kook. Oh. Dus we komen weer terug. Ik kom uit Samarwij en mijn boyjongen die had mij voor het eerst van de crossjaren. En die doet voor het eerst van de cross mij. Dus ik dacht van, nou ja, hij zei, kijk ik wel even zien. Hij zei, dus hij achter de kom zei. Hij zei dat het wel gezellig zei, want het is al heel lang voor de laatste keer west. Dat praat zo rap, hè? Ja, ik praat wel aan. Hij is al start om een rapper te worden, of zei Nou, ik weet het net. Nee, dat net. Maar ik zal aan ze wel mij door ik ga weer opjong van de toneelvereniging. Dan mag ik wat langzamer praten, dus ik zal aan ze mij door de toneelvereniging Noord-Burgum. Oké. Maar misschien kijk ik wel wat rappen. Misschien laat ik nog wel een talent op zien. Dat weet je natuurlijk net, hè? Doe maar straks weg dus. Ja. Maar we dan straks even een cameraatje bij je in de auto gingen. Ja, dat mag. Want wat is er leuk om ze te rieden? Ja, de kick, de spanning. Het is geweldig. Je kan je een dagje uitleven. Alle werkstress van de laatste week een keer gewoon uitrijden op zo'n dag. En maar joh, heb ik maar de warme zakken bij jongen. Ja, ik al dit, nee? Ja? Ja, als het zomerwinter is, ja, ik al dit nog. Hoezo? Dan maatje kweken voor het visje, nee? Oh ja. Ja, dat is net toch, hè? Nee, maar Nee. joh bent wat een man van tradities als het ware. Want joh had de klompen hoor. Ja, daar heb ik al dit nog. Ja, en die broek. Ik ga net zonder broek rennen, hè? Nee, Dat dat ligt snap ze daar en dan is al hier uit. Kwaddenbroek had ik net. Nee. Ja, een onderbroek natuurlijk, hè? Ja, nee, snap ik. Ja, oh, ja. En zwembroek of dat net? Nee, hoor op, man, ik kom net in bed. Ik Nee? verkoop ik wat. Ja? Ja. Kun je net zwemmen? Nee, heb ik nog nooit geleerd van mijn leven. Hoe kan dat nou? Ja, dat wie vroeger net zo op school. Hè? Nou maakt ze op school al je zwemmen leren. Ja. Maar dat wie vroeger net zo. Nee? Ja, joh, nee, joh. Vind je dat net jammer? Nee. Oké, hoe beginnen we? Oh, ik zit echt niet Maar met nu. Oké, ja, Cliff waar? Ja, zeker. Iedereen Joh. op de bed in de microfoon. Oké, Nee, de handen gewoon zo. Ken je dat ja? zo? Ja, ja, dat is niet mooi. Ik weet niet wat de bedoeling is, maar ik Doe ken maar. het. 3, 2, 1. Maar nu weet ik niet wie jouw wat tante Leen is. Is hij een man of een vrouw met een penis? Is tante Leen een vrouw met een penis? Een vrouw met een penis! Ja, dat hier. Nou, kippenvel. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. Dit is een schnitzel in Hatsifar. Zo hé. Vertel eens wat over de liefde. Nee, ik heb geen liefde. Ja, goed. Ja? Ik ben altijd verliefd, maar zij nooit op mij. Ik kies zo'n mooi verhaaltje van, we ben je nou in blij. Dus een dag niet in blij geweest, is een dag niet blij geweest, dacht ik. Zo hé. Een diepzinnig man dus toch. Gewoon moest eens weten, joh. Echt Ja? hier. Ja. Nou ja, de dag dat die een keer hard ik nog een keer rieden zijn. Aha. Dus dat is zelf normaal altijd in de 1600 bij de vak. En nou ja, dat gaat ik steeds beter. En dan had het vroeger zelf op naar rieden, 2 weken. En nou ja, dat moest ik een keer zien. Ja? En dit weer een mooie gelegenheid, de vrije klaar in Blaja. Ja. Dan komt de meesten van de jaren bejaarden die waren even, nou, kunnen we maar een papierje. Ja, precies. Nou ja, zaten we aan de beweren. Ja. Dus voor mij is 24 jaar lang. Zo.
En hoe deed hij het? Ja, het hartstikke goed. Ja? Hij is op 4e worden en 12e. Oké. Dus ik zie echt een juichen onder de baan. Ik riet stakker. Jongen, Ja. wat moet je dan goed kennen als je een goede crosser bij willen? Gasharen. Oh ja. Maar en hoeveelste pilsje is dit van je ondertussen? Want het is nou een uur of jou 12? Nou, ik ben vanmorgen om 11 uur stond in Wommels. Toen ben we de eerste hier, ik denk 8 jongen. Zo. Ja, valt mooi. Ik ken het. Ik moest rieden. Ja, nou, we straks al aan de melk hier. We gaan door is 11 jaar. Oh ja, Dat is het nadeel van Maarten, die boer ben. Die moet altijd melk. Maar heeft hem wel eens een ongelukje mooi maken of zij iets? Ja, ik ging in de ruimte, want die van mijn eerste wedstrijden. En die stond vast. En toen zeiden ze van nou, we moeten afvlagje, maar de wedstrijdleiding hier net zoen. Dus zeiden valt het mooi en toen knalde er zin bij mij op. Oh. En toen vleeg een kies van mij eruit. En, kies? Ja. Maar dat wie gelukkig nog wel kies, maar en ik ging krap in de holle. Ja. En ik heb 1 keer mijn vinger brutsen. Aparte blessures heeft dat. Ja. Ja. Maar ja, dat is nou een beugel, dus ja. bloot nou wel zitten. Ja. Hoe is de hartje schnitzel? Heeft het ook een hartje schnitzel? Of, Nee, die van mij is al heel op. Maar wie het wel een hartje? Hij is gebroken. Oh, och jongen. Ja, hè. ja, hij is brutsen. Nee. Nee, dat moet, nee, ik het harder vragen erom. Nee, dat doe ik. Nee, And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire.